Wat is toch mooi, hè, die paasheide zo vanuit de lucht. Ja, dan moeten we in 1944 wel heel anders hebben uitgezien. Toen werden hier de parachutisten uit Dakota's gedropt op de Gingerse Heide. Zo'n 1500 in totaal. Dit kunstwerk markeert de parachutisten die hier werden gedropt op de Gingerse Heide. Op deze panelen hier beneden heb ik ook verhalen gelezen van ooggetuigen waar die mevrouw naartoe loopt. Daar heb ik verhalen gelezen van ooggetuigen die de dropping hebben meegemaakt. Een leuk feitje wat ik hier nog op internet heb gevonden, is dat de kunstenares zich echt liet inspireren door de rust die er op de Gingerse Heide is. Ze zei: ik ging een kijkje nemen op de plek waar het kunstwerk moest komen te staan en ik merkte dat het ontzettend stil was. Ook zei ze: en als je bedenkt wat er 75 jaar geleden hier gebeurd is op deze plek, wil je eigenlijk ramen hebben waardoor je in het verleden kan kijken. Vandaar dit monument.